Spruitjes, savooien en ringerenkool, knolselderij en prei. Nee, het gaat net om een versje van Dr. Anders P., maar om de wintergriënte van uw half-inse brandeboorden. Abonnees van de tuin kennen de hele winter groenten plukken. Dat kost €195 per jaar. En dan heb je eigenlijk gewoon bijna het hele jaar rond heb je groenten. Van het seizoen. En lokaal en van de streek. En binnenkort officieel een erkend Fries streekproduct. Dat sluit heel goed aan met waar we mee bezig zijn. Het is mensen onder de aandacht brengen dat lokale en streekproducten een stuk milieuvriendelijker en duurzamer zijn dan alles wat je, tenminste veel dingen die je uit de supermarkt heel makkelijk zonder na te denken haalt. Zij is een krop geslaat, volle milieuvriendelijker als je het net maar een vrachtwagen naar de supermarkt brengen. Verder is haar een doel om meer groenten met verschillende smaak te verbouwen. En ze gaan hoeden om met de bouwgroen. Dit warpstuin werkt op basis van vertrouwen. Nieuwelingen die hebben dan toch nog eventjes, waarschijnlijk nog die oude gewoonte die ze in de supermarkt hebben. Van er zal vast wel iemand dat schap of dat krat weer aanvullen zodra ik langs ben geweest. Maar hier moeten we toch een beetje rekening houden met elkaar. Zo elke dwarp of stadswijk zijn eigen pluktuin hebben matten, vindt Paul Louis.